from this fever dream that's killing me. You're drowning and I can save you, and that's all I see. Over and over, over and over. Welkom bij weer een nieuwe dag in de zomer van ZVL. We zijn vandaag aanbeland in Sint-Jan Steen. We gaan het daar hebben over een aantal activiteiten die hier worden georganiseerd. Onder andere de kermiskoers. Daar gaan we het over hebben met Jos, Magnus en Regie Bun. Het was dit jaar wel een bijzondere, geloof ik, hè? Het was een hele bijzondere. Het was die dag 35 graden. Dat was een speciaal hitteplan. De gemeente had 's morgens overleg. We moesten allerlei aanpassingen en toevoegingen doen aan de koers. Er moest voor extra ijs gezorgd worden. Er moest een coolpack zijn, EHBO. Koers is later begonnen en ingekort. Dus het was een hele bijzondere editie dit jaar. Hij zal in ieder geval altijd doorgaan. Hij is doorgegaan en gelukkig zonder allerlei problemen verlopen. Ja. Kijk, en hoe was dat voor jou? Was dat weer een nieuwe ervaring? Vooral een warme ervaring. Met 35 graden toen jij eigenlijk zou moeten starten was best warm. Maar een voordeel is dus dan ook dorstig weer. Dus dat is weer goed voor de horeca. Op zich is het allemaal niet al goed opgelost en is toch de kermiskoers gewoon door kunnen halen. Hier op Sint-Jan Steen wordt ook heel veel georganiseerd voor de oudere inwoners. Daar gaan we het over hebben met Marie-Louise Verhagen. We zijn met 6 gastvrouwen en onze soos die heet De Derde Jeugd. Ja, wat een leuke naam. Die naam die hebben we maar verzonnen toen we 25 jaar geleden zijn we begonnen. Dus we doen dit 25 jaar en de mensen die komen en die gaan tevreden naar huis en dan zijn wij ook tevreden. Na die 25 jaar willen we met z'n zessen toch nog doorgaan, want we hebben allemaal nog een beetje energie over. Kijk, en zo houden we Sint-Jan Steen lekker levendig. Dat denk ik ook. Wij doen ons best en de mensen zijn tevreden, dus dan is het goed, vind ik. Hier op Sint-Jan Steen wordt er natuurlijk ook heel veel georganiseerd voor mensen. En mensen doen ook zelf, steken de handen uit de mouwen. Marlou de Jonge is er daar één van. Jij zit bij de keramiekvereniging hier, hè? Ik zit bij de keramiekgroep 15+1 in de Warande. 15+1, dat gaat om het origineel aantal leden, geloof ik, hè? Dat is het origineel aantal leden. Er zijn 15 dames en 1 meneer. Kijk. En jij hebt hier ook een werk meegebracht. Wat zie ik hier? Ik heb een Steense rad gemaakt. Die zit op de stenen en de skyline van Sint-Jan Steen zit er ook bij. Ja, dat is ter ere van het aantal jaren bestaan? 800-jarig bestaan van Sint-Jan Steen. En dan maken we iets van toepassen wat er van toepassing is. Ben je er een beetje blij mee met het eindresultaat? Heel blij. Ook hier op Sint-Jan Steen is het weer tijd voor een lesje topografie. Dat gaan we vandaag met Goderik doen. Kan jij Sint-Jan Steen aanwijzen op deze kaart? Het meeste hier. Ja, dat is echt Hulst. Maar je moet iets naar beneden. Iets lager. Ja, precies. Nou, helemaal goed. En dan morgen zijn wij in Zuiddorpen. Kun je dat ook aanwijzen? Dat ligt hier volgens mij. Zo, in één keer zonder twijfel. Een beetje kijken, nee, ja. Nee, knap hoor. Dus dat is helemaal goed gegaan. Ja, de uitzending hier vanuit Sint-Jan Steen zit er alweer op. Wat vond je ervan? Ik vond het heel leutig. Lekkere koffie bij de mannen van de Holy Spirit hier uit de kerk. Toppie! Je had je eigen kokosmacronen gebakken. Nou, helemaal top. Morgen gaan wij er natuurlijk ook weer gewoon over doen vanuit Zuiddorpen dan. Dat kun je ook weer volgen tussen 9 en 12 live op de radio. En s'avonds om 6 uur op tv. Graag tot dan. Waking from this fever dream that's killing me. You're drowning and I can save you, and that's all I see. Over and over, over and over. We zijn vandaag naar het zuiden afgereisd. Om precies te zijn naar een dorp in het zuiden. En ja, je raadt het al, we staan hier in Zuiddorpen voor het dorpshuis Het Kijken. En Het Kijken, dat is een plek waar vroeger een riviertje liep. En we gaan eens even binnenkijken, want hier gebeurt eigenlijk alles wat Zuiddorpen te bieden heeft. Ja, er is zoveel te doen in het dorpshuis. Bijna te veel om uit te leggen. Maar we hebben bingo's, koersbal, kaarten, yoga, gymnastiek. Ja, noem maar op. En voor de gymnastiek, dan gaan de tafels eruit, denk ik. Dan gaan de tafels natuurlijk wel aan de kant, want anders heb je geen plaats. Maar het is ook voor ouderen. Dus dan is het ook vaak op een stoel. Maar het is wel goed dat dat bestaat, omdat de mensen dan toch ook soepel blijven en langer thuis kunnen blijven wonen. En daar gaat het toch om.
the morning dawns again. We zijn even naar de rand van het dorp gelopen. En we staan hier op een van de oudste paadjes die het dorp rijk is. En iemand die daar alles over kan vertellen is Christian Buys-Waalput. We staan hier bij het wegelstuk. Wat is dat precies? Het wegelstuk, dat is een overblijfsel van ze nu noemen kerkenpaden. Dat waren, lijken wij dat hier noemen, de wegeltjes. En die liepen over de landerijen en de velden van de boeren die die grond beschikbaar hadden gesteld. En dat was de bedoeling voor de mensen die van en naar het dorp kwamen om de afstand te verkorten. Want in beginsel moesten ze het allemaal te voet doen. Later is er wel de fiets gekomen, maar elk gezin had zomaar niet een fiets en toch zeker niet aan kinderen zo. Dus de mensen die naar de kerk gingen, die maakten er gebruik van. Op zondag en door de week ook had mis was. En op zondag hadden vroegmis en een uurmis en het lof. En als je dan een klein beetje geluk had, mochten die dag 2 keer over dat kerkenpad. Want dan mocht hij 's morgens naar de kerk en dan 's middags mochten het lof. Want dat werd geapprecieerd door de pastoor. Ook hier in Zuiddorpen gaan we weer even de topografische kennis testen. En we gaan eens even kijken of we iemand kunnen vinden die ons daarbij kan helpen. Oh jeetje, ik ben een hele moeilijke kaartlezer. Dat eens even kijken hoor. Volgens mij niet ergens. Een klein beetje naar het zuiden? Ja, dat is hem. Dan gaan wij morgen naar Oostburg. Weet je ook waar dat is? Oostburg, oh dan moet je meer naar hier hè. Eens even kijken hoor. Oostburg, hier ongeveer. Nou, dan zitten we in Bresjes. Nee. Oostburg staat de watertoren niet. Ja, dat is wel even zoeken hoor jongens. Hier zo. Helemaal goed. Oh, ik dacht er zit meer in Zuid-Zanden dan maar. Is het toch goed? Dit was hem dan weer, de zomer van ZVL in Zuiddorpen. En naast mij zit Saskia. Wat vond jij ervan vandaag? Nou, ik vond het superleuk en ik weet ook waar ik dit weekend naartoe moet, want Zuiddorpen viert. Ja, daar hebben we alles over gehoord. Dat klinkt als een heel leuk feest. Morgen zijn we er weer tussen 9 en 12 live op de radio en 's avonds op tv. En dan vanuit Oostburg. Waking from this fever dream that's killing me. You're drowning and I can save you, and that's all I see. Over and over, over and over. Oké, daar gaan we. Welkom vandaag bij de zomer van ZVL in Oostburg. We staan hier bij het Ledeltheater en in het Ledeltheater zit Justina Bolsjes en daar ga ik nu even mee praten. Wij zijn eigenlijk met z'n allen hier een één grote familie. Dus de mensen die helpen, als alle vrijwilligers die wij hebben. Want we hebben een groepje van 40 vrijwilligers. Personeel die hier ook rondloopt. Zijn we allemaal één grote familie die hier voor de cultuur wel zijn warme hart toedraagt. Je zegt cultuur. Je hebt natuurlijk een theater waar natuurlijk een heel theaterprogramma is voor een theaterseizoen. Er worden hier ook films gedraaid. Maar er zijn hier ook allerlei andere bijeenkomsten. Kun je daar nog iets over vertellen? Het is zeker een mooie ontmoetingsplekje voor alle verschillende doelgroepen. En wij proberen ons richten nu op dit moment wel iets meer voor ouderen. Maar voor mij een hele grote uitdaging is inderdaad jongeren naar het theater te krijgen. Maar dat werken wij heel wel samen met alle andere organisaties uit de gemeente Sluis. Naast Cultuur en Educatie, West-Zeeuws-Vlaanderen. Die werkt het ook gewoon heel erg goed aan mee. Die komen ook eind van het jaar ook met hun voorstellingen hier naar het theater. Dus ja, het verbindt verschillende organisaties. Het is warm weer vandaag, dus we zijn even bij het Ledeltheater weggegaan naar de watertoren. Ik ga even kijken of ze hier misschien toch nog water hebben in die watertoren. Henk woont hier in de watertoren en geeft er ook workshops om tegeltjes te maken. Dat doet hij samen met Ashley en daar ga ik nu even een paar vragen over stellen. Nou ja, ik woon hierachter zoals je ziet en mijn slaapkamer is daarboven. En dit is mijn huiskamer, ook in de zomer, want in de winter is het een beetje lastig te verwarmen.
Maar het is ook de mozaïekruimte waar de mensen een workshop volgen om dit soort tegeltjes te maken. Zoals je hier ook kan zien. En dat bevalt erg goed na 20 jaar nog steeds. Ashley, jij maakt ook van die mooie tegeltjes. Hoe gaan jullie nou eigenlijk te werk? Nou, wij hebben een werkplek, die zien u niet, maar en daar maken we onze tegeltjes. En Henk heeft mij dit allemaal geleerd, stukje voor stukje. Want ik dacht eerst dat het heel makkelijk was, maar dat is het totaal helemaal niet. We staan in Oostburg, hè Annemarie, en we gaan eens even testen of iedereen wel weet waar dat op de kaart ligt. Weet u waar Oostburg ligt? Ik vind hem helemaal fantastisch. Voor iemand die een week in Zeeuws-Vlaanderen is, ik vind hem helemaal fantastisch. Nu gaan we morgen met onze uitzending naar Klingen. Weet u misschien waar dat ligt? Hele goede vraag, maar die schuif ik door aan mijn sukkendelta. Ik ga u een beetje helpen. Hier ligt Klingen. Dit was de zomer van ZVL in Oostburg. We staan hier voor het Ledeltheater. Annemarie, hoe zijn wij hier ontvangen? Ja, super gastvrij. En ik vond het vandaag heel leuk. We hadden een andere presentator en dat was een feestje. Helemaal leuk. Ik vond het namelijk ook een feestje. Dankjewel. Morgen zijn we er weer. Dan zijn we in Klingen. Tussen 9 en 12 zijn we live op de radio. En morgenavond weer op tv. Graag tot dan. Waking from this fever dream that's killing me. You're drowning and I can save you, and that's all I see. Over and over, over and over. Welkom bij weer een nieuwe dag in de zomer van ZVL. Vandaag vanuit Klingen. Kijk, de zon breekt al precies door op dit moment. Ik sta hier op het oude gemeentehuis en wij gaan praten met een aantal bewoners die erg betrokken zijn bij het dorp. Onder andere Marcella, zij is hier heel erg betrokken bij Tragel. Echt een begrip hier op Klingen. Ik heb vroeger altijd in de zorg gezeten en toen werkte ik niet bij Tragel, maar bij andere ziekenhuizen en noem maar op. En toen ben ik hier naartoe verhuisd voor mijn zoon. En die heeft ook een beperking. Toen heb ik gezorgd dat ik daar kon ik aan het werk komen bij de Tragel. Maar toen heb ik gezegd nee, want mijn man werd ook ziek. Ik zeg, en daar heb ik thuis ook de zorg voor. Dus ik wil wel hier, maar als vrijwilliger. Ja, dat is toch wel zwaar gehad eigenlijk dan die periode. Ja, maar ik vind er niks zwaars aan hoor. Maar goed, je hebt het gedaan en je doet het met liefde en plezier. Dus daar gaat het om, hè. En als dat niet zo is en er zijn tegenstrubbelingen en er komt narigheid of weet ik veel wat, ja, dan ga je weg. Dan stop je ermee. Maar ik heb nog niet de intentie om het te doen. Ik denk dat ik er blijf tot ik 100 ben. Ja, je zou het misschien niet verwachten hier in Klingen, maar we kunnen hier ook een reis naar de toekomst maken. Want wij zitten hier met een aantal robots op tafel. Daar gaan we het over hebben met Heinrich Bierman. Heb je deze nou helemaal zelf in elkaar gezet? Nee, die is van een leverancier, maar wij gebruiken het wel in het onderwijs. Wij vinden het wel belangrijk om jongeren te leren van technologie. Ja, jij geeft les bij Scalda, dus hier kunnen leerlingen ook mee werken? Ja, wij gebruiken die meer voor basisscholen. Op Scalda doen wij op een hoger niveau. Maar ja, je kan absoluut enige iemand hiervan leren. Dat is wel... Op een basisschool kom je leuk met de hondjes langs? Absoluut, absoluut. En hoe reageren de leerlingen daarop? Heel gek. Zij vinden het elke keer heel, hoe kan ik zeggen, super tof. Ja. Ze wordt heel opgewonden erover. Het is ook hier in Klingen weer tijd voor een lesje topografie. Dat gaan we vandaag met Angelique doen. Ja, Angelique, weet jij waar we nu zijn hier in Klingen? Klingen, dat ligt ergens bij Hulst. Volgens mij is hier Hulst, dus dan hebben we hier Klingen. Kijk, nou, dat was heel mooi gedaan. Morgen zijn wij in retranchement. Kan je dat ook aanwijzen? Retranchement, dan moeten we meer richting het westen. Ja, nou, daar lopen wij daar naartoe. Richting de kust. Ik denk ergens hier. Nou, dat was een klassegok. Helemaal goed, dankjewel. De uitzending vanuit Klingen zit er alweer op voor vandaag. Kian, wat vond je ervan? Ik
Ik vond het een fantastische dag. Ik heb met mijn opa samen kunnen werken. Ja, opa als cameraman hè, vandaag. Ja, inderdaad. Ja, dat ging fantastisch. Nou, dat was echt leuk. Nou, heel mooi. Morgen gaan we het hopelijk ook weer leuk hebben. Dan vanuit Retranchement. Dat kunt u uiteraard ook weer volgen tussen 9 en 12 live op de radio. En s'avonds om 6 uur op tv. Graag tot dan. Waking from this fever dream that's killing me. You're drowning and I can save you, and that's all I see. Over and over. Over and over. Goeiedag, welkom bij weer een nieuwe uitzending van de Zomer van ZVL. Vandaag vanuit Retranchement. Dan gaan we uiteraard weer een aantal leuke gesprekken hebben. En we beginnen met de oudste inwoner van het dorp. Dat is Janine Schijven. Zij is 94 jaar, maar still going strong. Ik ben heel blij dat we hier 7 jaar geleden definitief naartoe gekomen zijn. Ja, we hebben natuurlijk al regelmatig, zijn hier regelmatig geweest. Maar ja, nu definitief. En ik vind het hier ook fijn wonen met heel aardige, behulpzame buren. Blijf nog lekker actief dus. Ja, dat houdt de mens bij de tijd. En dat hoop ik dat nog even vol te houden. Zo gaan we van de oudste inwoner van het dorp naar misschien wel het oudste gebouw hier van het dorp. En dat is ook hier, zoals in vele andere dorpen, het kerkgebouw. Daar gaan we zo over praten met Jacqueline van Kuik. Zij is hier van de Stichting van de Kerk. Kerk, dat is toch wel een beetje jouw kindje geworden misschien wel? Ja, een beetje wel inderdaad. Een speciaal plekje. Ja. Je bent nu betrokken bij het bestuur sinds een jaar. Wat houdt het allemaal in? De kerk stond eigenlijk leeg. Hij zou afgestoten worden door de Nederlands Hervormde Gemeente. En dat vonden wij, een groepje dorpelingen vond dat eigenlijk not done. Dus die wilden dat voor de gemeenschap behouden. En zo is er een stichting ontstaan. En Stichting Behoud Dorpskerk Retranchement. En die is later uitgemond in de Stichting Douwe Kerken. En die is nu eigenaar van het gebouw en van het gebouw hierachter. Dat houdt dus ook eigenlijk het dorp wel een beetje levendig, denk ik. Dat houdt het dorp zeker levendig. Het is eigenlijk een beetje het sociaal-cultureel hart van Retranchement. Ja, zoals op elk ander dorp gaan we ook vandaag weer een lesje topografie doen. Dan gaan we hier een Retranchement met Niels doen. Ja, kan jij aanwijzen waar wij nu zijn? Wij zijn hier zo. Ja, Retranchement heb je al goed. Maandag zijn wij in Hengsdijk. Dat wordt misschien lastiger. Waar zijn we dan? Hengsdijk. Zo gaf je al een hint door de kaart te verschuiven? Ja, misschien hier ergens. Zo, nou, dat is top. De uitzending hier vanuit Retranchement zit er alweer op. Hendrina, wat vond je ervan? Ja, dat was toch hartstikke leuk vanmorgen. Maar ik vind eigenlijk, we hebben hier een heel mooi boekje van Retranchement gekregen. Daar staat ook een taalquiz in. Oh jee. Ja, nou wil ik jouw kennis van de Zeeuws-Vlaamse taal wel eens weten. Een platte zeuhe, wat is dat? Hier? Platte zeuhe. Ja, ik zie een pissebed, een varken en een borstel. Ja? Dan gok ik voor die borstel. Dat klopt inderdaad, als je me heel letterlijk leeft, maar eigenlijk is het ook de pissebed. Oh. Nou ja. Fout, helaas. Nou, val ik toch weer door de mand, dames en heren. Helaas, maar het was wel heel leuk in Retranchement. Dat gaan we maandag ook weer heel leuk maken. En dan vanuit Hengsdijk, daar kunt u natuurlijk ook weer volgen tussen 9 en 12 live op de radio. En s'avonds om 6 uur op tv. Graag tot dan.